Er komt een nieuw Meijels woordenboek. De eerste editie van het door Herman Kromvoets samengestelde boek werd in november 91 uitgebracht. Er bleek toen heel veel belangstelling te zijn voor het boek. En nu komt een nieuwe versie met een nieuwe opzet waar iedereen een steentje aan bij kan dragen. Er is een woordenboek, dat is in 1991 uitgegeven. Maar goed, wij vonden het wel tijd voor een nieuw woordenboek. En wij, dan bedoel ik eigenlijk de stichting Protma Meijels. En we hebben natuurlijk tot de samenwerking opgezocht met de mensen die daar bewezen hebben heel goed te kennen. En dat is natuurlijk in eerste instantie de Heemkundevereniging Medelo onder aanvoering van Herman Kromvoets. In tegenstelling tot de vorige editie zullen de woorden nu in alfabet worden gepresenteerd en niet door middel van thema's. Herman Kromvoets, die het woordenboek heeft geschreven, die heeft zich echt beperkt in de woorden, omdat daar bepaalde thema's als grondslag dienden, zeg maar. Landbouw, beroepen, spelen, eten en drinken. Terwijl wij een alfabetisch woordenboek gaan maken. En wij zijn dus echt woorden erbij aan het zoeken die niet in het woordenboek staan. En daarvoor gebruiken wij onder andere oude vragenlijsten. We hebben in het weekbericht voor mij al in de jaren 70 heeft kaplaan Paquet, Bert Paquet, die heeft een woordenhoekje gehad. En daar zijn ook een heleboel woorden toen door Meijelse mensen aangedragen. Die woorden die zijn toen niet allemaal in het woordenboek terechtgekomen. Daar zijn we dus nu ook weer aan het kijken van kunnen we daar nog uit putten. Wij luisteren ook naar Meijelse mensen. Wat vertellen die? Welke woorden gebruiken die nog? Zijn er woorden bij die nog niet in het woordenboek staan? En die proberen we er op die manier bij te krijgen. En we kijken ook naar woordenboeken of inwoordenboeken uit de omgeving van Meijel. Welke woorden staan daarin die ook in Meijel voorkomen? En die worden dan wel op de Meijelse manier gespeld in het nieuwe woordenboek. Het Meijels dialect is een bijzonder dialect, weet ook Herman Kromvoets. Wat Meijel wel bijzonder maakt, zijn bepaalde klanken. En ik noem nou bijvoorbeeld, als je zegt ik ga naar buiten, dan zeggen ze Meijel, ik ga naar het butje. En ik gooi de bal door de rotje, door de ruiten. En dan zeggen ze, de schoen die verslijt je. Dus bij de ui en bij de ei, bij de Nederlandse ui en bij de Nederlandse ei, er gebeurt iets mee in het Meijels. Er werd hier een uklank of een eklank. En dan komt de j van de ui en van de ei, die werd samengesmolten met de daarop volgende medeklinker. En dat is uniek. Butje, rotje, uitje en tush, hush en spitje en hij is niet goed wees. Dat klinkt niet echt Limburgs. Het boek wordt als uitgave een gezamenlijk project van Heemkundevereniging Medelo en de stichting Protma Meijels. De stichting Protma Meijels bestaat nu 2 jaar. We hebben vorig jaar een heel groot project gedraaid, de revue Alain Protma Meijels. Een van onze strevens die we ook in de statuut hebben opgenomen is het behoud van het Meijelse taal in woord en geschrift. En goed, de samenwerking zal als volgt uitkomen. Zie je dat wij natuurlijk, de redactie, die zal gevormd worden door mensen van Medelo met nog een toevoeging. Dat zal daar ook meer over verteld worden. En wij zullen ons met name bezig gaan houden ook met het financiële gedeelte. We gaan dat samen ook vinden met de Heemkundevereniging. Maar wij zullen ons met name sterk maken om de PR. En we zullen het verzoek doen en oproep doen naar de Meijelse gemeenschap. Via Facebook willen we de nieuwe woorden, die willen we graag binnenhalen. We proberen zoveel mogelijk unieke woorden te krijgen in die zin dat het niet de bedoeling is dat wij een soort vertaling gaan maken van de Dikke Van Dalen, want dan kunnen we dat woordenboek wel pakken en er allemaal Meijelse dingetjes bij gaan zetten. Maar wij zoeken juist woorden die in het Meijels er eigenlijk heel anders uitzien dan in de Nederlandse taal. Ik zal een paar voorbeelden geven. Bijvoorbeeld een hempelke, handjevol. Leegtelijk. Ik zal daar leegtelijk doen, waarschijnlijk. Of iemand flink fleren, iemand slaan. Wat is nou een echt Meijels woord? En dan moet je ook toch bedenken dat er echte, specifieke, alleen maar een mijl voorkomende woord, die zijn er niet zoveel eigenlijk. Nou, ik vind kieveloer en tessen, dus dat vind ik wel een prachtige Meijelse woord. En die zal er zeker ook in blijven. Gewoon de alledaagse taal, kretje, huilen, kretje, mooi woord.
Nou, doe maar een speculatiemanneke. Speculaaspopje. Ook nog lekker ook. Woorden kunnen via Facebook worden doorgegeven. Het is de bedoeling dat dit nieuwe Mijelse woordenboek in het najaar van 2019 gepresenteerd gaat worden.